Tomke is postbode. Er rent een man met een karke oer het paad. Hij gaat naar de brievenbus. In het karke liggen pakjes en brieven en kranten en mooie kaarten. Ah, daar komt de post. Zo heb ik wat voor u in zijn karren, hè? Misschien krijgen we wel een kaart van Jan en Joe. Ja, Janne Joe is op vakantie bij haar huid en hem. En ze zou daar een kaart sturen. De postbode helpt wat uit zijn karren. Klepper de klep tot de brievenbus. Dank u wel, post. Mag ik de post uit de brievenbus helpen, Cornelia? Goed. Tomke doet de klep van de brievenbus omheeg. Ja, hij vielt wat. Oh, jammer om mij, Tomke. Dat is een krant over boeken. Oh, shit, out, Tomke. Zit er nog meer in de brievenbus? Een kaart, Cornelia. Zo, een kaart met een grote visk erop. Komt die van Jan en Joe? Even de bril opzetten. Ja, de kaart is van Cornelia. Tomke. Even bij. Ja, ik voor die. Romke. Stil, dan zal ik voorlezen wat erop staat. Beste Cornelia en Tomke en Romke. Het is hier heel mooi. Wij gaan naar de Dolfinenwest. Groetnis van Janne Joe. Mag ik de kaart haar, Cornelia? Ik ben gek op dolfien. Ik vind de kaart ook heel mooi, hè? Oh, weet je hem wat? Ik zet de kaart op de kast. Dan kunnen we al hier naar de Dolfientje. Cornelia zet de kaart op een kast en Tomke en Romke gaan naar boetentuin. Tomke zit op zijn trekker met de karren erachter. Ik ben de postbode. Ik breng de post in de brievenbus. Waar is die post dan, Tomke? Die kar is leeg. Tom is geen echte post. Romke had gelijk. Een postbode zonder pakjes en brieven en kaarten is geen echte postbode. Maar hoe komt Tomke nou on post in zijn karren? Ik weet dat, Tomke. Wij zieken je post in een hoes. En die doen we in een karre. En dan is nou een echte postbode. Ja. Tomke zet zijn trekker del. Heel stil sloepen ze de hoes in. Cornelia leest in haar boekenkranten. Psst. Romke. Mijn kleurboek ken ik wel in een karre. Ja. En het telefoonboek van Cornelia is echt post. En mijn trekkerboek. En die printenboek van de beren. En het boek van de Hein. En mijn lekkere bonken. Romke, een bonken is geen post, dat is eten. Na een skofke riet Tomke met de post door de straten. Ik ben de postbode. Ik breng de post in de brievenbus. En ik help de postbode. Tomke, tja, daar is een brievenbus. Zal ik er weer in dan? Ja, dat is goed. Post, Romke. Hup, daar giet het kleurboek bij boervrouw Klaske in de brievenbus. Ploep, daar valt het trekkerboekje bij Bakker Bouma in de bus en het berenboekje bij juffrouw Matsje. Wow, wat een wurg, Romke. Postbode Tomke is wurg. Wie was het klaar met de post? Nee, er lijkt nog meer post in de karre. Zullen wij het telefoonboek hier in de bus doen? Ja, dat is goed. Tomke neemt het zwieren telefoonboek uit de karre. Hij truwt en truwt. Hij stint en stint. Het won het. Het boek is de grut, Romke. Dat mag me helpen. Het is een pas net in de brievenbus. Romke en Tomke truwen ze het als ze kennen. Het telefoonboek schoot een eindje de brievenbus in. De auto van politie Spieker draait de straten in. Romke en Tomke gaan neer in de gaten. Wat zie ik daar? Wat moet dat daar bij die brievenbus? Daar moet ik meer van weten. Politie Spieker zet de auto stil en stapt uit. Wat zil dat, Jerre? Waarom verniel je hem die brievenbus? Politie, ik nooi het uit. Ik heb sprake van. Hier, Blille. Vertel op. Hoe kom je hem onder dat telefoonboek? Toch net stellen, wel? Nee, echt net, meneer de politie. Ik ben de
postbode. Ja. Ik doe de post in de bus en Romke helpt me. Dat zal wel. Ben je hem net een beetje te liets van postbode? Romke en Tomke sjo benauwd naar plissjespieker. Hip, hop, daar komt Cornelia aan. Tomke, Romke, hoe kom je hier? Ga je mijn telefoonboek, ik kan het nergens vinden. En ze krijgt luid nog bij de telefoon. En nou is het voetzie. Ik denk dat ik het wel weet. Is dit soms die telefoonboek, Cornelia? Pliesje, speaker. Wat toch joh, maar mijn telefoonboek? Oh, dat is zo'n Romke en Tomke hier ter brievenbus dan. Ik en Romke wie een postbode, Cornelia. En het telefoonboek wie de post. Wat zal ik met deze 2 dagen niet dwang, Cornelia? Zul ik de postbotes maar weer bij de hoes nemen, pliesje, speaker? Dat lijkt het mij een goed plan, Cornelia. Cornelia doet het telefoonboek in de boekenbuk. En het kleurboek, het trekkerboek en het berenboek, dat hel je ze ek gauw weer om. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.